Ja, het is weer weekend en dat betekent dat we natuurlijk weer gaan optreden. Vanavond nemen jullie mee naar het Bostheater. Het is een opluchttheater in Gramsbergen. En superleuk om toch een keer feesttenten, kroegen, noem het maar op waar ik altijd sta, om een keer een theatershow te mogen doen. Bam, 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 bam. Een hete nacht met jou, dat is waar ik van droom. Als jij nu la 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 lacht, word ik van binnen vrij, raak ik helemaal op stoom. Mijn hart slaat van. Ik zei, ik ga naar huis. Ik ga naar de vrouw, ga naar de kinderen. Hij was goed te pas. Volgende ochtend word ik gebeld door zijn buurvrouw. Zegt, kom hierheen, het gaat niet goed met hem. Ik kom daardoor, hij ligt in de stoel, helemaal achteruitgerukt. En ik dacht, ja, dit is nou precies wat ik opschreef. Het ging niet goed met hem. 2 keer achter elkaar een hersenbloeding gehad. 3 weken geleden, nee, dat zegt niet goed. 11 weken geleden brak hij ook nog eens zijn rug. Ja, het is waar. En op dit moment zit hij eigenlijk wel weer in zo'n periode. Iets te veel drinken, te veel ongezond leven. En ik heb hem willen waarschuwen met dit lied. Dus voor mij een heel persoonlijk lied. Een man waar ik heel veel van hou. Een man die ik heel veel meer gun dan dat hij zichzelf gunt. Dus als je meeluistert, deze is voor jou. Dit is de man! Jouw ogen zeggen mij, vandaag is niet je dag. Ik zie je ogen niet stralen en zoek zeker niet je lach. Je pakt dan snel weer en zoekt een overtiek. Je schuift je lam en leeft, totdat je lichaam het vergeet. Dit is de man met een hartje van goud. Maar als je zo doorgaat, dan word je niet oud. Je leeft tegen niets, maar in je ogen zie je pijn en verdriet. Leg je hand in die van mij. Zal het voor je zijn vriend. Zing je hoppa! Jouw blik, jouw stem, jouw glimlach op je mond. Jij bent zo'n mooie vrouw. Jawel. Jouw oog. Jongens, we gaan het weer even weer doen. We gaan naar Italië. Was en opgroeide, toen was ik altijd heel dankbaar. Ik ben nog steeds dankbaar. Ik heb hele lieve ouders. Ze zijn vanavond in de zaal, ze staan erachter. Zwaai maar eventjes. Groot applaus voor mijn ouders. Ja, ze hebben gemaakt dat ik hier nu sta, hè, natuurlijk. Maar mijn moeder in het bijzonder. Weet je, eigenlijk was er altijd maar 1 vrouw in mijn leven. En dat was mijn moeder. Heel veel andere vrouwen tussendoor gehad. En in 1 woord, mijn liefdesleven was 1 grote ellende. Toen leerde ik mijn vrouw kennen. En weet je wat het allermooiste was? Ze was eigenlijk net als mijn moeder. Ze zorgt voor ons gezin, ze zorgt voor mij, net zoals mijn moeder deed. En nu zo'n ongeveer 2 jaar geleden, 3 jaar geleden zijn we getrouwd. En ik zong haar toe toen haar vader haar de kerk inbracht. Een liedje wat ik daarna eigenlijk bijna nooit meer heb gedaan. Omdat het gewoon een verschrikkelijk moeilijk liedje is en er gewoon eigenlijk een hele emotionele lading aan zit. Ze zouden vanavond eigenlijk bij zijn, maar onze kleine van 1 jaar had koorts, 40 graden koorts. Ze was hartstikke moe al nachten met hem op, of met haar op, wel te verstaan. Ze zegt, meisje, blijf lekker thuis. Maar deze draag ik op aan haar, geen juist haar naam, maar natuurlijk ook een beetje aan mijn moeder. Want zonder haar had ik hier natuurlijk niet gestaan. Ik voel het diep van binnen. Ik
mond wakker met een lach en ga fluiten door de kapoelen die ik van binnen. Maar alleen over liefde zingen, dat komt alleen door jou. Jij bent voor mij de vraag. Ons liefdespad, die bracht ons toen bij elkaar. Ben dankbaar en blij, leg mijn hart in jouw handen. Het is voor besteed, daar durf ik nu wel in te geloven. Wij samen nu één, nee nooit meer alleen. Jij en ik, dit is alles wat ik wensen voor. Ons geluk, ons gezin. Onze liefde, voor de diep van binnen. Kan alleen over liefde zingen. Ik word wakker met een lach. En ga fluiten door de dag, voor de diep van binnen. Kan alleen over liefde zingen. Dat komt alleen door. Voor mij de vraag, voor het diep van binnen, kan alleen over liefde zingen. Ik word wakker met een lach en ga fluiten door de dag, voel ik diep van binnen, kan alleen over liefde zingen. Dat komt alleen door jou. Ik ben benieuwd, waar zit het zangtalent in het publiek? Nou, ik heb ze gevonden hoor. De heren Echtgoor en de buurman, kom even naar voren. Kom even naar voren. Kom even naar voren. Hop, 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 signorita. Dit is het momento. En ik Bomb.